Goedemorgen kijkers, tof dat jullie kijken naar mijn kanaal. Vandaag ga ik wat leuke dingen doen, jullie gaan het allemaal zien. En het is vandaag scheidweer. Ja, ik kan er nu niks aan doen. Het wordt pas vanavond droog. Dus dat is jammer. Maar jullie krijgen het toch wat te zien. Dus ik hoop dat jullie het leuk vinden. En ik zie jullie gauw weer. Ik ben bij Ramon vandaag. Maar Ramon is nu koffie aan het halen. Ik wil hem eigenlijk laten schrikken. Ga ik dus lekker doen. Kijken wanneer hij terugkomt. Dan... Ik weet niet hoe lang het duurt. Ik ga alvast staan waar ik wil staan. Boom. Slim is dat nou? Ja, maar lekker zelf op, hè? Ik heb koffie aan. Ja, dan een keer weer down. Nee, lekker dat Dat was wel leuk. Boys, ik ging dus even. Ik had de OBS gedownload en ik wou het gaan doen. Maar ja, dat willen jullie niet zien. Dus ik ga dus nu even naar een andere computer en daar gaat het wel lukken. Dus dat is even ja, de update. Dus ik zie jullie zo bij de andere PC. Hoe hard heeft Tim van zijn muziek staan? Ik snap wel waarom die doof is. Oh. Ah, ik weet toch echt niet hoe dit moet, goos. Je hebt het toch wel uitgelegd, hè? Of moet ik het doen voor? Nou, ik ga dus een potje ergens eens. Ik ga naar de camera kijken. Ik ga. Nou. Ik ga. Ik doe niet. Ik ga een potje 1v1 spelen, ready-mix, ja dat zien jullie nu al. Maar, ik heb wel eens een keer met controller gespeeld, maar gewoon ring-match. Maar de challenge is dus? Dat ik met controller en ik speel nooit met de Octane. Ja, Bram, die speelt altijd met zijn toetsenbord en muis. Gewoon, nu had hij deze opname eigenlijk al een keer gedaan, maar hoe moet ik dat beeldscherm veranderen? Oh ja, weet ik niet. Alleen omdat dat niet helemaal was goed gegaan of zo, misschien dat het fout was, maar was het niet goed gegaan. Dacht ik, laten we een nieuw soort ticketje, challenge. Dat Bram dit keer met controller moet gaan spelen en dan ook nog kut en dan nog een keer met een andere auto. Nou, wat een leuke challenge. Ja, dat vind ik ook. Dus, nou, dat zien we nu. Ik heb het een beetje gespot. Voor jullie denken, maar dit is niet gewoon zo goud. Nee, dit is mijn account. Omdat ik geen zin had om weer uit te loggen en dan Bram mee inloggen. Nou, dat doe ik wel. Jo, oké, tot zo. Nou, dus dat, ja. En op zich gaat het wel goed, maar nee. Oké. Nee, ik probeer een beetje errors te maken, maar soms lukt het niet. En deze gozer is niet heel slim. Ah. Niet heel slim bezig, maar maakt niet uit. Oh, hij komt in actie hoor. Ik speel eigenlijk nooit met controle. En ik scoorde bij mezelf. Dat is echt heel handig. Ramon is aan het editen, maar... Ramon is mijn video aan het editen. Oh, ik zeefde hem echt ziek. Doe hem niet. Ja, ik hoor hem. Dat moet je oortje doen! Ik wil... Wat zijn net Ali? Wat? Je AirPods. Ik heb AirPods, ja. Want ik mijn oordop gebruik ik op hem. Nee. Wat? Dan niet. Nee, niet doen. Ik heb geen koptelefoon. Wauw, deze gast is echt slecht, ouwe. Oh.
Stomme timing op een god, maar dat moet ik gewoon niet doen. Zo, we staan nu bij de nu. Ik snap ook niet wat de chef nou zegt. Okay. Hoppa. Dus het staat nu 3-0. Het lukt aardig. Het verbaast me wel dat ik nog best wel goed ben. Ik heb wel een poosje met controller gespeeld, maar met een PlayStation 3 controller. En dat is heel anders dan een Xbox One controller. Dus daar moet ik wel even aan wennen. Maar op zich, het gaat redelijk, maar alleen deze dude. Nee. Ja, hij gaat niet scoren. Kak. Ah ja, op zich. 3-1. Voor rankmatch en nooit met deze auto en nooit met deze controller gespeeld. Op zich. Jullie gaan alles zien wat ik gisteren heb gedaan. Maar dat krijg je ook in deze. Gisteren dacht ik, ja, ik ga even een potje Rocket League spelen. En op zich. Maar we zit mijn video te kijken. Dat is wel grappig. Nog helemaal niks in geëdit. Dus ja, soms is het wel leuk. Hoppa, 4-1. Hoppa. Nou jongens, dit was mijn potje. Ik vond het best lachen. Voor een keertje met een controller gespeeld. Nou, ik heb wel eens een keer. Ik heb wel met PlayStation 3 controller gespeeld. Dus op zich, nou, prima. Ik heb gewonnen met 4-1. Dus jongens, ik check jullie weer bij de vlog verder. En ik zie je straks weer. Later. Nou, ik heb even een paar stapjes gedaan voor mezelf. Voor de volgende, voor een andere video. Ben ik nog maar bezig. Maar dat gaan jullie nu nog niet zien. Ik weet het ook niet over een paar weken. Dat weet ik ook nog niet. Maar ik ben ermee bezig. Het wordt wel leuk. Zo, maar ik heb dus lekker even net gegeten. En ja, het was heerlijk. Oh, natuurlijk. Waarom praten er altijd mensen doorheen? Gewoon komt eraan. Ja. Maar ik heb lekker net gegeten. En wat is er? Alleen mijn licht is niet best. Hoppa. Ja. Nee, mijn broer is niet te online, maar ik ga wel even een potje spelen. Leon is goed, ouwe. Pol. Het is oké. 16 muntjes weer. We gaan even één potje spelen. En dan ben ik er ook weer klaar mee. Maar, we hebben... Ik heb dus mijn nieuwe bewerkprogramma. Ik vind het echt lachen, want ik heb... ik had vandaag... mezelf had ik... 30 seconden. Ik ging even dingen proberen. En kon je met jezelf kon je blurren. Dus dat was wel grappig. Maar wel lastig hoor. Want ik. Oké. Okay. No.
I don't want to die. Lekker bezig. We hebben 7 diamanten, hun hebben er 5. Dus het is wel een beetje palen. Maar het komt allemaal wel weer goed. We gaan ze gewoon allemaal klappen. Ik pak wel die diamanten. Dat is oké. Come on, pak hem. Sterk. Nope. Hoppakee, ik heb er 7. Lekker, lekker. Kill hem. Sterk. Hou ze hier. Lekker, boys. We hebben gewonnen. Ik vind het wel top. Ik heb 6 bekers erbij. Mijn tower is rang level 6. Ik zeg top. En ja, dat was even gauw potje. Heb je zin in, jongen? Smalten. Dat moest toch gewoon heel even. Nou, hallo. Wij gaan serie kijken, net zoals de vorige keer. Was wel gezellig, want we gaan de Z-herkund of zoiets kijken. Ik weet dat niet hoe die heet. Is het Hackums? Ja, weet jij het hoe die heet? Z-Nation. Z-Nation, ja, ik weet niet hoe je het uitspreekt. Nee, ik ook niet. Tenminste iets met Nation in de Z. Ik ga even kijken. Als het... Ik denk Z-Nation dat uitspreekt. Ik weet hoe Z-Nation schrijft. Z-Nation. Nation. Nazi. Nou, die gaan we dus kijken. En ja, dat is het. En waar gaat de serie over? De serie gaat over zombies. Nou, de mensen worden doodgemaakt. En daar komen uiteindelijk zombies uit. Behalve als ze worden door het hoofd geschoten, dan ja, komen ze niet meer tot leven. Dus waar lijkt het een beetje op? Op de... Ja... Wow. Oh ja, begin met de W. Op The Walking Dead. Ik wist even niet meer welke was. Maar... Want die is van Netflix verwijderd, dus dat vind ik wel jammer. Maar, wat is hier de twist aan? Oh ja, één persoon die is... Nee, jij kan het ook vertellen trouwens. Nee, jij vertelt wel lekker. Maar er is één persoon die een... ze waren in een ziekenhuis en ze hadden 3 mensen. En daar waren ze de test op aan het doen. Ja, test aan het op doen. En eentje had... ja, die werd... transformeerde meteen in een zombie. De andere ook. En die andere... die was 10 keer gebeten of zo. Door, 14 keer. Door een zombie. En zombies. Hij kwam dus levend eruit. En zodoende was hij een... Hij was een tegengif, zeg maar, tegen zombies. Nou ja, tenminste dat mensen... Tegen zombies te worden. Ja, ongeveer. Dat mensen niet meer in zombies veranderen als ze gebeten werden. Ja, oh, heb je het weer niet gedaan, hè? Overnieuw. Oké, doei. Doe me overnieuw. Nee, doe me overnieuw. Nee! Ja. Nee, want ik heb hem al verpest, want ik had net al gevlogen. Ah.
telefoon naar beneden. Nou, mijn telefoon ligt ergens naar beneden, maar ik zie hem niet. Waar zie je? Waar? Oh, daar. Hij viel dus net toen ik, toen ik hem wou, ik liet hem uit mijn handen glijden en toen viel hij daartussen, dus ik moet hem even pakken. Goeie karamel, vriend. Oh ja, echt pittig. Zo, daar is hij weer. En ik heb hem weer terug, dus dat scheelt. Welterusten, dames en heren. Tof dat jullie hebben gekeken naar mijn kanaal. Hopelijk hebben jullie genoten van deze vlog. Vandaag was het een beetje een soort video. Was wel heel gezellig. Maar ik wens jullie een fijne dag en nacht. Of wanneer je dit kijkt ook. Maar ik zeg welterusten en tot morgen. Ciao. Dat geeft zo'n volle kracht. Nee, dat zie je niet. Hier, kijk. Nee, je merkt wel.